pessimistische dichter die vond dat de vluchtigheid ook meteen ontwaarding met zich meebracht. Ik denk dus een meerwaarde. De vergankelijkheid van de natuur. Na de vernieling in de winter komt die in het voorjaar gewoon terug. En het is waar, wij zien in de loop van de jaren de schoonheid van ons lichaam en ons gezicht onherroepelijk verdwijnen. Sind zum Fluchen gerade gut genug. Was darüber hinausgeht, redet die Rechte, punktum. Und man sieht es ja an. Der junge Herr ist längst zu Ende. Er weiß nicht mehr, wo er steht. Der Spork ist vor allem. Sogar der Himmel ist vor. Da sagt Spork, der große General, brengen voor een beetje rust. Hoe die tekeer ging. En hoe die vier politieagenten op een zeer eigen wijze probeerden hem te kalmeren. Je wel afgemeten verontwaardiging, die je overigens pas liet horen nadat andere passagiers begonnen te protesteren. Je gedoseerde durf, je vermomde lafhartigheid. Ah, je hebt het wel mooi verteld achteraf, dat verhaal. Je kon het goed gebruiken om te tonen aan welke kant je stond. Hoe jij kon bepronken met je fraaie solidariteit.